Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Janne komt bij u uit van huis. Ze mij bij u sliepen. En ik ga naar je pyjama. Mas me gauw zien. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Pyjama. Tomke, Romke en Cornelia zitten bij de tafel. Ze toch een spultje met de dobbelstien. Wanneer komt Janne nou, Cornelia? Even op een klok, Sjen. Het is nou 12 uur. Oh, ze zal haast voorkomen. Blijft Janne hier ik sliepen? Ja, en hij de men ben je voort. Oh, hij is met mij sliepen? Oh, dat mat maar net, Romke. Janne Joe is net een hoensje. Nou, mijn kleedje is lekker zacht en warm, hier. Janne Joe maar bij mij op een keer me sliepen. Cornelia had er een bedje zet. Ah, niet eerlijk. Toen moest ik ook bij u sliepen, ja, Romke. Die kleedje kan mooi tussen uw bedden inlezen. Dan jaren ze de bel. Ja. Er is een bij de deur. Ja, daar is Janne Joe. Ik doe de deur wel liepen. Janna Joe stiet met haar mem bij de deur. Ze had een kofferke in de hand. Haar mem jouwt haar een tuut. Lekker sliepen vannacht, zei ze. En dan giet ze weer voort. Doeg! Hoi, Janne Joe. Kom er maar gauw in. Romke shot naar Janna Joe haar kofferke. Een giel kofferke met een fjouwe kanten buis erom. En er zitten chiltjes onder. Wat is dat bij die? Dat is mijn kofferke. Oh, wat een mooi kofferke. Mag ik er eens in zien? Janne Joe zet het kofferke del. Dan loekt ze onder de rits van het kofferke. Een hele lange rits. Janne Joe let het goed zien dat erin zit. Mijn toskewassel. En toskepoetsensquat. Mijn pyjama. Oh, wat een mooi pyjama. Oh, maar ik mijn eigen pyjama joet ik aan haar, Cornelia. Ja. Kom, we brengen het kofferke naar Tomke zijn kamerke. Dan kan Sjewes Joe sliepen, maar Janne Joe. Het hele stel rint naar boven. Janne Joe leidt de pyjama op het beddel. Haar tosgewassel en toskepoetsensquat zet ze in de douche. Het kofferke riet ze achter het bed. Cornelia giet naar onderen ta. Je maakt maar mooi bootje. Wat zullen we doen, Tomke? Mijn eigen pyjama moet ik op het bed lezen. Die lijkt nog in de kast. Tomke helpt de pyjama op en leidt hem op het kessen van zijn bed. Mooie pyjama, hè? Er zit een hoentje op. Dat is Romke. Ik heb een pyjama met 3 eindjes erop. Zal ik die eens aandoen, Tomke? Ja, dan doe ik mijn pyjama ook aan. Tomke en Janne Joe door de kleren uit en ze loeken de pyjama aan. Wat hast jou een mooie pyjama, Janne Joe. Vies mien is echt mooi. Ja, leuk. Met dat plaatje van Romke erop. Hé, waar is Romke eens? Ze sjoggel maar hinnen. Romke zit achter het bed. Hij riet met Janne Joe haar kofferke heen en weer. Och, bloeie Romke. Dat mij net. Dat mij is net aan Janne Joe haar kofferke. Maar ik vind het zo'n mooi ding. Ik wil het ze graag mee rieden. Dan komt Cornelia door de deur. Wat doe je hem nou? Hij hem de pyjama aan? Dat kan het, ja. Het is nog geen nacht. Gauw uit aan dat ding. Ah, ik wil mijn pyjama aanhouden. Ik vind hem zo mooi. En in de nacht een just om eens neer te van. Dan zit er onder het dekbed. Ik wil mijn pyjama echt graag aanhouden. Ja, maar dat jet net zo.
Ik heb de pyjama toch zeker net hoor. Dan kiest de pyjama ik wel aan van Cornelia. Ja, dat is leuk. Dan houden we een pyjamafeestje. Ja, Cornelia, atoe mij het. We willen het zo graag. Omdat Janne Joe hier is. Cornelia shot Tomke en Janne Joe aan. Dan begint ze te laaitjen. Nou, goed dan. Janne Joe slept direct naar alle dagen. Yes! Oh, yes! Een pyjamafeestje! Ja. Cornelia doet die pyjama ek aan. Ja, Oh, wat haar ze een willen. mooie pyjama. Maar niet alle jaar. Want in nien jaren ze ronke goelen. Je mag wel hier een pyjama aan en ik net. En nu kan ik net op het feestje komen. Oh. Dat is sneu van Romke. Hast u ook nog een pyjama voor Romke, Cornelia? Ik weet wat betters. Ik ga nog wel een sleepmoetsen. Die kan Romke mooi ophalen. Ja! En hij mij ek maar mijn kofferke rieden. Oh, dan toch ik wat lekkers in het kofferke. Koekjes voor het feest. Ja! Dat vind ik leuk! En zo vieren ze de hele dag pyjamafeest. En de joes, daar keer ze zo bij. Want ze hadden pyjama al aan. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Doei. Doei. Lekker slikken. Doei. Lekker sopjes gewoon. Lollies binnen heel sweet. Zeg leven. Kom maar lever net aan. Ja. Romke, pakken! Als Pier en Marieke naar de bakker moeten, krijgen ze de dikke beurs van mij. Daar moet ze heel voorzichtig mee wezen verzels. Maar dan weet Pier een heel mooi spultje. Romke, pak hem! Oh! Auw! Oh! Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een pamke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me kanaal. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De beurs. Op een middag na squaltijd binnen Pier en Marieke ontbotsjen als Pier zijn mem haar ropt. Pier en Marieke, kom hier eens. Wil je hem even voor mij naar de bakker? Jawel. We hebben geen ballen meer. Hel je maar een hele tarwe en een pakje breien. Zo, hier is mijn beurs, neem die maar even mee en goed erom denken, hè, want daar zit nogal wat in. Ja, best. Kies mij, Marieke. Oké. De bakker is een paar stritten verderop. Ze mat nogal een uitje rennen, maar dat vinden de bijen net slim. Onder het rennen had het Pier een vliegertouw uit de boezen. Dat had er nog oorhouden van het avontuur met de draak. Zo wat ik nog in een bos ha? Touw? Hé, dat is eens veel meer. Wat woest er mij? Zullen wij even beursloeken waar? Busloekeke? Wat is dat nou hè? Nou, dan binnen wij dit touw ohne beurs. Het is Safien, dat Jossas net. Dan lissen wij de beurs op het dik. Wij verskoeljen us. En als er dan iemand die beurs shot en hem opkrijgen zil, dan lokken wij gauw aan het touwtje en dan kunnen de beurs net pakken. Kis leidje. Ja, hé, leuk! Maar waar moeten wij us dan verskoeljen? Nou, zo daar. Achter die hagen, dat is een mooi plakje. Het touwje mooi onder de hagen terug. Geen die dat shot. Ja, tost het mij de beurs voor je mem?
Ja, sure. Het touw kan je mooi om het klepje. Maar er zit geld in. Dat bloed er wel in zitten en een oor kreeg het hem tot net te pakken. Mijn lege beurs is net spannend. Ik ga nou maar vast achter die hagen zitten, dan jouw ik die het touw aan onder de hagen terug. Ik zal eerst de beurs op het dik lezen. Ja maar, zo valt er wel op. Kom maar met het touw. Ja, ik had. Kom gauw. Achter de hagen. Daar in de verte komt een fiets rond. Hé, Pier doekt ek achter de hagen. Ze liggen beide plat op het lief. De fietser is al dichtbij. Het is een oudere man. Hij sjocht jocht voor een mut. Hij fietst haast door de beurs heen, maar hij sjocht hem net. Oh, wat een zoer. Denk erom, van de andere kant komt een auto. Die zag niet. Oh, alhoewel, je riet heel stadig. Dokken, rem het. Die man had hem lissen jongen. Hij komt weer om. Zie maar, hij riet achteruit. Hij shot naar de beurs. Verstil je. Loeke Pier. No, Loeke. Hij pakt hem. Doe dan. Hé? Doe dan. Ik look al tutten. Maar het touw is losgegaan. Hier, ik had hier het touw al terug de hagen. Maar de beurs zette hem erom. Hé, meneer. Stop. Oh, Dat is uw bus. wacht je. Oh. Stop. Stop. Oh shit, dat jij dus net. Hoe maakt dit nou? Ja, hallo. Het wie die idee. We gaan weer om. Dan moest het eerlijk zien, mem, sissen. Maar dan krijg ik op een kop. Ja, maar wie dus? Wacht je. We kunnen eerst naar de bakker. Ik let het wel opschreeuwen. Oors hebben we jou niet te eten en dan wordt dus mem nog lelijker. Als Pier en Marieke thuiskomen met een ballen en een pakje breed, sjocht Pier zijn mem verheerd op. Hoe kom je hem daar aan? Gewoon. Van de bakker. Maar ga je hem dat dan net vertellen? Ja, nee, maar... Want Sjoerd, ja, nou, sure, ik... de beurs die wie al jaren thuis als jemme. Hè? En er mist niet uit dat. Maar hoe komt mem op die beurs? Nou, dat zik die zezen. Je stappen niet krek een auto. En er kwam een man uit en die bracht me de beurs. Hij hier op straat te lezen, jongen, zei er. Ja, gelukkig stier mijn naam en adres erin, dat hij vreeg had ik hem verlen hier. Nou, ik zei ik er net, maar dan moet de band hem verlen ha. Ah, hij hier geen band, jongen, zei er. Maar de beurs wie werd de plak. En nou, jim gelukkig gek. Ik zie het al hoe je hem in. Horus? Ja, hoe je hem. Wat hij hem trouwens een smarrige knibbels. Dat wie... Hij hem op een groenlijn of zo? Om die beurs. Huh? Hoi! Ja. Loeke. Loeke, je Peter de karren, hij loopt de oren stroen. Want Peter wordt er weinig van, dat komt van losse zoon. Ja. Jan Peter loekt de karren, hij loekt hem, hij loekt hem. Jan Peter loekt de karren, hij loekt hem oer het strand. Jan Peter wordt er burg van, burg van, burg van. Jan Peter wordt er burg van, dat komt van het losse zon.
Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.